Welkom namens de Community of Practice Beken en Rivieren en de STOA. We hebben vandaag een interessant onderwerp met betrekking tot de ecologische systeemanalyse voor onze rivieren. In plaats van Bart Rezen is Michelle Talsma van de STOA dit keer mijn sidekick. Ik denk bij de meeste van jullie wel bekend. Alvast bedankt voor deze voor het oppakken van deze belangrijke taak, Michelle. Verder hebben we Giselle Snels van het RVO, Siep Groen van LNV, Rob Cornelissen van INW, Hans Brouwer van Rijkswaterstaat en Wouter van Heusden, ook namens de RVO, die een bijdrage of deelbijdrage zullen leveren aan dit webinar. En Giselle Snels die zal de presentatie straks verzorgen. Dit webinar wordt opgenomen. We zullen met name de presentatie, die zullen we ook proberen ter beschikking te stellen op onze website. De discussie en de vragen nadien, die stellen we niet ter beschikking. Dus dat is ook allemaal AVG-proof. Wat betreft de mededelingen, u kunt op verschillende manieren kunt u interacteren. De chat die kan gebruikt worden voor het stellen van vragen. En die zullen straks ook voorgelegd worden aan het panel wat aanwezig is. Verder zijn er een aantal polls opgenomen waarin u kunt participeren. En verder zit er nog een knop reactions onder om duimpjes omhoog te steken. Daar mag u naar believen ook gebruik van maken. Wat betreft de opzet en inhoud van dit webinar zal het gaan om de programmatische aanpak grote wateren wat betreft de rivieren en de ecologische systeemopgave. Daar krijgt u straks een uitgebreide toelichting op. Het volgende webinar zal ik nu alvast melden. En dat komt straks nog een keer aan het eind in beeld. Op donderdag 27 januari zal Camille Achenbach van KWF Water Research Institute een presentatie geven over neerslaglenzen en hoe je daar mee omgaat in relatie tot de begreppeling van natuurterreinen op het moment dat je extra buffering moet opbouwen voor je natuurterreinen, voor beekdalen. Dan kan het wel eens zo zijn dat kuilwater en regenwater met elkaar gaat strijden om de ruimte. En hoe je daarmee om kunt gaan, zal Camille Achenbach verder een presentatie over geven. Dan willen we even kijken, zoals we dat normaliter doen, wie we aan boord hebben. Daar hebben we een drietal vragen voor voorbereid. Allereerst denk ik de organisatie. U kunt even aangeven namens welke organisatie u aanwezig bent. Dan kunnen we ook een beetje kijken of we alle soorten organisaties in huis hebben. Het is mooi verdeeld, zie ik. Adviesbureaus die weten ons goed te vinden. En bij de Club Anders, daar ben ik altijd zeer benieuwd naar. Dan mag u gewoon in de chat aangeven namens welke organisatie, die er dus niet bij staat, namens welke organisatie u aanwezig bent. Maar we hebben weer een hele mooie spreiding over de verschillende organisaties. TBO's had nog wat beter gekund, zie ik. Want er zijn ook een aantal TBO's die eigendommen hebben in de uiterwaarden. Dan leid ik jullie naar de volgende poll. En dat gaat erom of we de verschillende functies in huis hebben. Mag ik even de tweede poll? Ja. Oké, die begint zich ook mooi te vullen. Wat we net al zagen, de adviesbureaus, dat wil ook zeggen dat de adviseurs in iets grotere getalen aanwezig zijn. Beleidsmedewerkers hadden we ook al
gedacht. En de beheerders inderdaad, die zitten voornamelijk bij de TBO's. Daar missen we er een aantal van. Met dank voor uw input. En de derde vraag die we zouden willen stellen, en ik weet niet of Fabian die voor kan zetten, is dat we ook graag een globaal overzicht hebben waarom u deelneemt aan dit webinar. Is het vooral halen? Is het wat meer delen? In discussie gaan? Of vindt u het gewoon een gezellige afsluiting van de donderdag? Wat ook eigenlijk helemaal waar is. Maar de vraag is of er nog meer redenen zijn. Ja. Ja, wat wij al een klein beetje dachten, hè, dat vooral het verzamelen van kennis en inzicht wel eens de hoofdreden zou kunnen zijn, dat blijkt inderdaad uit deze poll. Nou, dank Fabian voor het voorzetten van deze drie polls. Dan hebben we in ieder geval een globaal beeld van wie we aan boord hebben voor dit webinar. En dan geef ik graag het woord aan Giselle voor haar presentatie. En die zal worden afgerond met een aantal specifieke vragen met betrekking tot de inhoud. Dan mag dadelijk de presentatie voorgezet worden. En dan geef ik graag daarna het woord aan Giselle. En jij mag jezelf ook even voorstellen, Giselle. Ja, nog even het geluid aanzetten. Nou, dankjewel Ernst. Leuk dat we hier ons verhaal mogen komen vertellen. Mijn naam is Giselle Snels. Ik werk bij RVO, Rijksdienst voor Ondernemen Nederland. Een uitvoeringsorganisatie die voor meerdere ministeries werkt. En wij werken in dit geval voor LNV en INW aan de programmatische aanpak Grote Wateren. Bij mezelf zie ik nog de poll in beeld. Kan dat? Of, Ja, die kun je wegklikken, denk ik, op het kruisje. Maar bij mij staat de presentatie inmiddels voor. Oké. Okay. Bij mij blijft die staan, maar geeft niet. Ik verzorg vandaag de presentatie. En Wouter van Heusden is ook aanwezig. Dat is de ecoloog die ook bij ons werkt, bij RVO. En medeschrijver is van de ecologische systeemopgave. Nou, nu zie ik het kruisje verschijnen zo. Nou ja, ik neem jullie vandaag mee in de PRGW. Wat is de PRGW? Dit is de PRGW. De PRGW is de programmatische aanpak Grote Wateren. Dat is een investeringsprogramma van de ministeries INW en NNV. Om in samenspraak met de regio ecologische waterkwaliteit in de grote wateren te verbeteren. En de natuur te versterken. En Rijkswaterstaat, Staatsbosbeheer en RVO, wij pakken samen de uitvoering op. PGW-doel is primair een duurzame systeemkwaliteit realiseren, om daarmee te kunnen blijven voldoen aan wettelijke verplichtingen voor het ecologisch functioneren van oppervlaktewateren en voor het in stand houden van natuur, de biodiversiteit te vergroten en ook ruimte daarbij te bieden en te houden voor economische ontwikkeling. Daarmee geeft PRGW invulling aan de insteek van het Rijk om duurzame water- en bodemsystemen als basis te laten gelden voor inrichting en beheer van Nederland. En dat is ook verwoord in de NOVI en het komt terug in het Nationaal Waterprogramma. En naast het Rijk hebben de regionale overheden ook specifieke verantwoordelijkheden voor deze wateren. Zowel de regionale overheden als de maatschappelijke organisaties kunnen dan ook profijt hebben van de realisatie van de PRGW. En waar mogelijk kunnen ook andere maatschappelijke opgaven worden gekoppeld aan de PRGW-opgave. Nou, en dat is ook een reden waarom we het Rijk samenwerking zoekt met de regionale overheden en de maatschappelijke organisaties. Nou, het PRGW richt zich op de vier grote wateren in Nederland. Die zie je hier op de kaart weergegeven. Het gaat om de grote wateren zelf en waar relevant ook hun directe omgeving. Dus de regionale wateren en ook aangrenzende natuurgebieden. Nou, in deze webinar willen we jullie meenemen naar de grote rivieren, ofwel het rivierengebied.
Het rivierengebied in Nederland is met name ingericht op hoogwaterveiligheid, rivierafvoer, zoetwaterverdeling en ook voor de scheepvaart. En mede daardoor, door de dammen, de dijken, de inpoldering en de vaarwegverruiming, zijn we een heel veilig en welvarend land geworden. Het ging echter wel ten koste van natuur en ecologische waterkwaliteit. Leefgebieden, zoals overstromingsgraslanden, verdwenen. Maar ook geleidelijke overgangen van water naar land werden stenen, dijken of oevers. Ecologische verbindingen werden ook geblokkeerd door bijvoorbeeld stuwen. En door de regulering van de afvoer werden natuurlijke dynamiek ook aan banden gelegd. Dus je zou eigenlijk kunnen zeggen, de rivier die kwam daardoor wel terecht in een keurslijf. En nu is de afgelopen decennia al heel veel inzet gepleegd op natuurontwikkelingen langs de rivieren. Denk daar bijvoorbeeld aan ruimte voor de rivier, Nurrug, de Maaswerken. Maar ook Natura 2000 en de kaderrichtlijn water. En daarbij bleken de uiterwaarden bij uitstek geschikt voor herstel van natuur. Ook in samenhang met andere functies, zoals de hoogwaterveiligheid of delfstoffenwinning of landbouw. Met als resultaat dat het een lint van natuurgebieden is geworden. Echter, ondanks al deze inspanningen is de ecologische kwaliteit nog steeds niet voldoende op orde en blijft kenmerkende natuur van het rivierengebied kwetsbaar. En de druk op het rivierengebied neemt toe, enerzijds door de klimaatverandering, anderzijds ook door toenemend gebruik door scheepvaart van de grote rivieren. Met als gevolg dat de rivierbodem door bodemerosie op een aantal plekken steeds lager komt te liggen. Gevolg daarvan is weer dat er verdroging plaatsvindt in de uiterwaarden en ook in de binnendijkse gebieden. Dit vereist gewoon ingrijpende maatregelen en het noodzaakt ons om anders te denken naar over het rivierecosysteem. Een goede waterkwaliteit en een ecologisch klimaatrobuust riviersysteem zijn ook randvoorwaarden voor een duurzame leefomgeving en een duurzaam gebruik van de rivieren. En vanuit de PNGW is daarom een ecologische systeemopgave opgesteld voor de rivieren. Met als doel duurzaam herstel van natuur op systeemniveau. En voortbouwend op alle inspanningen die de afgelopen 20, 30 jaar al zijn gedaan. Wanneer kun je nu van een riviersysteem zeggen dat het duurzaam en robuust is en dat het veerkracht heeft? En hoe ziet dan zo'n rivierengebied eruit? Dat gaat dan over landschapsvormende processen en levensvatbare populaties. Door de grote waterschaatkundige ingrepen en bedijkingen is de oppervlakte van het gebied dat onder directe invloed staat van de rivier sterk verkleind. Natuurlijk overstromingsvlakte en daarbij behoren de ecologische processen, die zijn sterk beperkt. En natuurlijk aanvoer van de zijwatergangen is in sommige gevallen verbroken. En vroegere bewust gecreëerde overlaten, die zijn vervangen door steeds hogere dijken. En met als gevolg dat je een opslingerende dynamiek krijgt in de waterafvoeren. Dus onnatuurlijk hoge en ook onnatuurlijk sterk veranderende waterpeilen ontstaan. En natuur kan daar niet mee uit de voeten. Er is veel minder ruimte beschikbaar voor allerlei van die landschapsvormende processen en die natuurlijke processen. De variatie in gradiënten en mozaïeken van allerlei landschapsvormen is sterk afgenomen. En kenmerkende onderdelen zoals ooibossen of overstromingsvlakten, die ontbreken of ze zijn beperkt aanwezig. Om te bepalen wat nu dat riviersysteem duurzaam en robuust maakt, daar gaan we vanuit van de lage benadering. Wanneer je aansluit bij de kenmerken van een ondergrond, zoals de bodem of het relief, en je kijkt dan naar de systeem-eigen processen van water en zand en hoe je die dan de ruimte kan geven, dan ontstaan er allerlei condities voor kenmerkende ecotopen. Ecotopen die horen bij een specifieke plek en soorten die daar dan weer hun leefgebied in vinden. Hierdoor hebben we gebruik gemaakt van het zogenaamde DNA van de rivier, van Smart Rivers. Het DNA van de rivier gaat uit van
eigen kenmerken van een specifiek riviertraject. En kijkt ook naar de processen die daar thuis horen. Natuur beschouwen we op deze manier als een wezenlijk onderdeel van die onderste laag. De basis en het fundament voor de volgende lagen. En als je de netwerklaag en de occupatielaag met de verschillende functies van gebruik goed afstemt op die ondergrond, dan is er sprake van een duurzaam systeem wat ook tegen een stootje kan. Zowel wat betreft economisch medegebruik als de effecten van klimaatverandering. Dus natuur is dus een opgave op systeemniveau, zoals wij dan zeggen. En we hebben op deze manier vanuit de laagbenadering een soort principeschets gemaakt voor het rivierengebied. Met een tijdshorizon van 2050. En als je de ondergrond en het watersysteem optimaal benut, welke kenmerkende ecotopen ontstaan er dan? En voor welke rivierspecifieke soorten creëert dat voldoende leefgebied? Wageningen Environmental Research, Wenner, heeft dit vervolgens voor ons doorgerekend met een bepaalde methodiek. En dat is de zogenaamde LARCE-methodiek. Gedaan om die ecologische systeemopgave wetenschappelijk te onderbouwen. Voor een aantal typische riviergidsoorten, zoals bijvoorbeeld zwarte ooievaar of de roerdom, is bepaald hoeveel hectare nodig is voor een duurzame levensvatbare populatie van die soort. En die gidsoorten staan steeds model voor een grotere groep soorten. Via de LARCE-methodiek heeft Wenner gekwantificeerd wat die gidsoorten nodig hebben om duurzame levensvatbare populaties te krijgen. Wat LARCE ook laat zien, is dat werken met grote aaneengesloten gebieden het meest efficiënt is. Omdat er dan netto gezien minder oppervlakte nodig is. Als hetzelfde oppervlakte zou zijn verdeeld over kleinere gebieden, dan laat LARCE zien dat de levensvatbaarheid van een soort afneemt. Ofwel, je hebt meer oppervlakte nodig voor een levensvatbare populatie. Ander punt van aandacht is de kwaliteit en de diversiteit van de leefgebieden. Dus bij een mindere kwaliteit van de leefgebieden is ook weer meer oppervlakte nodig. Hierbij komen we bij de ecologische systeemopgave. Aan de hand van de volgende drie dia's licht ik de hoofdlijnen uit de ecologische systeemopgave toe. Allereerst de systeembenadering. De systeembenadering is gericht op één samenhangende ecologische structuur voor het hele rivierengebied. En dan gebaseerd op de ondergrond, dus vanuit die laagbenadering. Die structuur bestaat uit grote aaneengesloten gebieden, zogenaamde hotspots zoals we ze noemen. Gebieden met een hoge natuurkwaliteit en ook ruimte voor die dynamische processen. Zoals je hier ziet hebben we vier hotspotgebieden gedefinieerd. Dat is de IJsselvechtdelta, de Gelderse Poort, de Biesbos en de Grensmaas. En deze hotspots vormen een effectieve basis voor kerngebieden of sleutelgebieden voor duurzame populaties. Dus deze kunnen hier tot ontwikkeling komen. Ze hebben voldoende maat voor het opvangen van lokale veranderingen in het riviersysteem, waardoor je dynamische verjonging kan krijgen. En ze hebben voldoende maat om klimaatrobuust te zijn. De hotspots zijn onderling verbonden via corridors en stapstenen. En corridors is dan het groen-blauwe lint van de rivieren. En stapstenen zijn grotere ecologische eenheden in die corridors. Wel kleiner dan hotspotgebieden, maar die zijn gewoon ook nodig voor de verbinding en voor de migratie van planten en diersoorten. Daar zijn corridors en stapstenen voor nodig. En bij de samenhang met de omgeving gaat het eigenlijk over de samenhang met het regionale watersysteem. Dus ook richting beken en kanalen. Ook de samenhang met het terrestrische gedeelte, dus de zandgronden, de veenweidegebieden. En uiteraard ook de verbinding met de andere grote wateren, zoals de Zuidwestelijke Delta of het IJsselmeer. Wat heb je nog meer nodig? Ten tweede heb je de arealen nodig daarvoor. Via de LARCE-methodiek heeft Wenner ook gekwantificeerd dat er eigenlijk zo'n herinrichting van zo'n 25.000 hectare nodig is om een robuust rivierensysteem met die duurzame levensvatbare populaties te creëren.
Deze hectares zijn niet gekoppeld aan een exacte plek, maar zijn meer op hoofdlijn verdeeld over de verschillende hotspots en de corridors. En ze zijn gelokaliseerd vanuit die lage benadering. Het gaat hierbij om verschillende ecotopentypen die je nodig hebt. Zoals ooibossen, maar ook kale oevers, geulen of natte graslanden. En bij een deel van de hectares gaat het om functiewijziging of het zoeken naar een meer natuurinclusieve functie van de huidige natuurinclusieve invulling van de huidige functie. Nou ja, dat is bijvoorbeeld natuurinclusieve landbouw kan dat zijn. De herinrichting van een deel van de hectares zal de komende jaren worden gerealiseerd middel van maatregelen uit de Natura 2000 beheerpakketten of KRW-projecten. Of misschien ook wel projecten die in het kader van het natuurnetwerk genomen worden. Nou, daarbij kan je denken aan het ontwikkelen van nevengeulen, maar ook aan het ontstenen van de oevers. Een ander deel van die realisatie betreft eigenlijk omvorming van bestaande natuur naar misschien ander ecotooptype. Bijvoorbeeld kruidrijk grasland richting overstromingsgrasland. Het gaat echter niet alleen om de benodigde oppervlakte. Het gaat ook om de kwaliteit en de diversiteit van de leefgebieden in zo'n ecosysteem. Die zijn nu ook nog niet op orde. Daarom is ook een derde aspect minstens zo belangrijk voor een klimaatrobuust ecosysteem. Namelijk ruim baan voor de rivier in de vorm van meer natuurlijke rivierdynamiek en het herstel van de waterhuishoudelijke relatie tussen uiterwaarde en rivier. En ook zo mogelijk het herstel van de relatie buitendijks-binnendijks. Dat kan op verschillende manieren worden aangepakt. Bijvoorbeeld ophoging van de rivierbodem of extra meestromende nevengeulen. Maar het kan ook zijn dat je aangrenzende binnendijkse gebieden inricht voor natuur. En deze weer verbindt met de rivier. De ecologische systeemopgave, zoals ik hem net heb uitgelegd, die kan natuurlijk niet los worden gezien van allerlei andere opgaven en functies en belangen in het rivierengebied. Relevant is dus ook de verbinding met andere programma's, die ook een maatschappelijke urgentie kennen, zoals programma Natuur, maar ook HBBP of transitie naar duurzame landinclusieve landbouw. En ook het tegengaan van de verdere bodemdaling van de rivierbodem. Dat gebeurt met name in het kader van IRM, het Integraal Riviermanagement. Ook afstemming met andere belangen is belangrijk, zoals de afstemming met de landbouw, met de waterveiligheid of drinkwatervoorziening. Want samen hoop je alle ambities te kunnen realiseren. En natuur of natuur-based solutions kan hierbij een sleutel zijn. Die de meerdere opgaven kan bedienen. Natuur gaat namelijk niet alleen over versterking en behoud van biodiversiteit. Er zijn ook veel baten aan. Want natuur draagt bij aan de kwaliteit van de leefomgeving. Denk daarbij aan maatschappelijke behoeften voor meer natuurlijkheid of uitloopgebieden. Het heeft positieve effecten op ieders gezondheid en ontspanning. Maar het kan ook betekenen dat je woning meer waard wordt. Of dat het een goed vestigingsklimaat voor bedrijven betekent. Of dat je een toeristische recreatieve product van een bepaalde regio kan versterken. Nou ja, en daarnaast beschermt het ook tegen andere dingen. En je ziet meer ook staan, hè, klimaatveranderingen. Zoals de overstromingen of aanhoudende droogte. Nou ja, misschien kun je meer water opvangen in de uiterwaarden. Nou, een robuust, heb je een krachtig rivierensysteem, kan dus tegen een stootje. Heb ik eerder ook al gezegd. Het kan de effecten van klimaatverandering opvangen en er kan meer ruimte ontstaan daardoor voor een duurzaam ecologisch verantwoord medegebruik. Nou, hoe gaan we nu verder? Dat is even het laatste stukje, denk ik, van mijn presentatie. De PGW-systeemopgave zien we als basis voor die ecologische en economische ontwikkelingen van de grote rivieren richting 2050. De realisatie daarvan zal via verschillende sporen lopen. Allereerst is er het spoor van het IRM. Ik heb hem al vaker genoemd.
het integraal riviermanagement. Maar daar worden verschillende opgaven die er liggen integraal opgepakt. Om te komen tot één visie op het rivierengebied. De allereerste nota rijkwijde en detailniveau van IRM is PHW ook, de PHW ook, opgave ook meegenomen. Dus die zal ook in de toekomst meegenomen worden om te komen in het proces om te komen tot een voorkeursalternatief en een programma onder de omgeving zet. Dat betekent dat we inbreng leveren in alle deelproducten van IRM, maar ook dat we de systeemopgaven, zoals ik net beschreef, als bouwsteen hebben ingebracht in het IRM. Op dit moment verkent IRM ook de kansrijke alternatieven voor het rivierengebied, voor de korte en lange termijn. Wat doen we nog meer? We verkennen met pre-verkenningen voor de hotspots kansen voor mogelijke projecten. Dat doen we samen met provincies, gemeenten, waterschappen. En we zijn op dit moment gestart met de IJsselvechtdelta en met de Gelderse Poort, heel voorzichtig. En voor de hotspots Grensmaas en Biesbos volgen we eigenlijk de lopende autonome ontwikkelingen die er nu al nog zijn vanuit eerdere projecten. En bij voldoende draagvlak, dan willen we daar ook pre-verkenningen starten voor de lange termijn. Samenwerking is onmisbaar om een gedragen en geïntegreerde natuuropgave te realiseren. Dus we hebben naast deze dingen ook de afstemming met provincies en Rijkswaterstaat voor een gezamenlijke geïntegreerde natuuropgave. Dus samen met Natuurnetwerk, Natura 2000 en KRW proberen we dat vorm te geven. En we participeren ook in projecten van anderen, zoals het HBWP of het Natuurnetwerk. En twee voorbeelden daarvan zijn de Paddenpool langs de IJssel en de Meanderende Maas langs de Maas. Dus daarmee realiseren we nu al PGW-doelen via die projecten. En tenslotte, we kijken ook nadrukkelijk naar de raakvlakken met andere programma's, zoals het programma Natuur, maar ook de Bossenstrategie. En programma's die lopen in het kader van natuur, inclusieve landbouw. En dan ben ik tot bij het einde gekomen van mijn presentatie. Mocht je meer willen weten, vanaf 1 januari kun je terecht op de website van de PGW. De systeemanalyse staat ook op de website van Helpdesk Water. Daar kun je hem vinden. En eigenlijk wil ik nu Ernest weer het woord geven. Voordat we in gesprek gaan met de rest van de mensen.